Cornerstone. Het is niet echt de titel van mijn preek, maar het is wel de essentie van mijn preek. De titel van mijn preek is Open harten, open huizen. Daar kom ik zo wel op terug. Maar de cornerstone, en ik dacht, ja, cornerstone, ik vind het altijd de steen die door de vaklieden was weggeworpen, is de steen geworden die het hoek is geworden. En toen dacht ik, ja, hoe gaan we dat nou uitleggen, hoe dat precies werkt? En toen had ik het. In onze keukentafelgemeente zitten we aan de keukentafel en wij thuis bij de familie Ouweneel spelen spelletjes aan de keukentafel. Dus toen dacht ik, meneer Klomp, wat als wij nou samen Jenga gaan spelen? De essentie van Jenga is, je pakt een blokje eruit, legt hem er weer netjes bovenop en degene die hem uiteindelijk doet omvallen heeft verloren. Oei. Dus ik zal het even voordoen. Ja. En dan mag jij daarna even kijken of het lukt hoor. Ja, kijk. Die is heel makkelijk. Dus die haal ik eruit. Oké. En dan leg ik hem op een plek terug waar ik denk dat hij van het beste nut is. Nou ben jij. All right. Niet shaken. Oh, ik weet niet of dat de beste is. Nee. Nee. Ik denk het ook niet. Nee, is lastig. Oeh. Je maakt het wel spannend. Ja. Maar zo ben heb ik je het wel. Vaker gespeeld? Nog nooit. Oh! Ik ben niet van de spelletjes. Je mag namelijk maar één hand gebruiken. Echt? Ah, had ik nog niet verteld. Oh. Dit is gelukt. Maar leg hem er maar bovenop. Ik ben niet van de spelletjes. Voorzicht. Oké. Okay. Wacht even. Het leuke aan Jenga namelijk is dat het reflecteert naar een Bijbeltekst. Ga ik even lezen, dan pak ik het volgende blokje. Alsjeblieft. My hope is built on nothing less than Jesus' blood and righteousness. Wat staat er in Efeze? Vroeger waren jullie vreemdelingen, hoorden jullie niet bij het volk van God, maar dat is veranderd. Jullie horen er nu wel bij. We zitten allemaal hierin, zou ik maar zeggen. Jullie zijn Gods kinderen en samen met de andere christenen. Alle christenen samen vormen één eenheid, de heilige kerk van Christus. Hij is wel een beetje veranderd, die kerk van Christus. Maar we gaan even door. Je kunt het vergelijken met een gebouw. Het fundament van het gebouw is dan de boodschap van de apostelen en de profeten. Jullie zijn de stenen in de muren en de belangrijkste steen die het hele gebouw op zijn plaats houdt is Jezus Christus. Ik ben aan de beurt. Ja. Even kijken of het lukt. Weet je wat zo mooi is, symbolisch aan deze Jenga? Is dat soms in het lichaam van Christus precies hetzelfde gebeurt als wat wij nu doen. We halen er een moeilijk onderwerp uit. Daar vinden we van alles van. En dan vinden we eigenlijk dat dat een andere plaats moet krijgen in het lichaam van Christus. Dan moet ik hem ertussen frummelen. En dat is ook wel wat er soms in de gemeente gebeurt. Is we frummelen er gewoon allerlei theologieën in. Nou ben jij. Oh jee. Ja, kijk, het punt is, ik hou ervan om alles intact te laten. Dus. Dat snap ik. Ja, keuzes. Ja. Heel goed. Dit is een hele soepele dogma die er nu uittrekt. Mooi. Maar het mooie is, als je dit goed bekijkt, is dat je ziet dat door alles wat je er steeds uithaalt, van de simpele boodschap van Jezus Christus, en dat op een of andere manier moeilijk teruglekt, maakt eigenlijk het gebouw veel minder sterk. En als Richard nou een beetje beweegt, dan valt het al bij wijze van spreken om. Dus, spannend. Dan kunnen jullie even zien wat we er allemaal al hebben uitgehaald. Maar het gaat er mij niet om te vertellen wat we als kerk fout doen. Waar het mij om gaat is, er is één steen cruciaal. Richard, zou je voor de grap even die onderste hoeksteen willen weghalen? Echt? Heel zachtjes. Oh, ik hou het vast. Ik had verwacht dat hij er wegging. Ja, zie je. Yes. En dan er bovenop. En dan mag je die andere hoeksteen ook weghalen. Hij blijft wel staan. Jezus. Ik vind het zo leuk om zo. Hebben we dat nooit gedaan, maar. Festeren. Oh, heel goed. Ik vind het wel briljant dit. Nou, we zullen dit maar niet in hoeksteen. Maar hey, mijn hele theologie, ik kan naar huis. Dit is helemaal afgelopen. Jezus was de hoeksteen, had het om moeten vallen. Dan had ik je kunnen uitleggen dat we nooit. Ja, maakt niet uit. Maar weet je wat ik wilde zeggen is. Als kerk hebben we een hele simpele opdracht gekregen. Ja. En we hebben er als kerk, en dan even niet het lichaam van Christus, ook wel een beetje een moeilijke theologische toren van gemaakt. Ja. En ik wil vandaag eigenlijk gewoon even uitleggen
hoe maar dat dit, anders kan. Volgens mij is dit de hoeksteen. En ik als eindverantwoordelijke kon het natuurlijk niet maken om de kerk te laten instorten. Ja, dus ik geef jou het voorrecht om op dit moment de instorting van de kerk te regelen. Okay. En dan mag jij weer, zoals gebruikelijk, alles opbouwen. Oh! Jongens, de hele timing van die preek gaat eraan. Oh, het lukt echt niet. Hoeksteen, kom nou! Jezus Christus heeft een veel te goed lichaam gemaakt. Dat valt niet zomaar om. En toen kwam een storm. Oh, niet. Oké. Het is het leukste van het spelletje volgens mij. De analogie is wel een beetje duidelijk. Waar het mij om gaat is, in Efeze, daar wordt het heel simpel uitgelegd. Ik wil een vraag stellen. Zou jij hem nog eens een keer willen opbouwen voor mij? Met liefde. Kijk, heel goed. Voor jou doe ik alles. Heel goed. Maar... Hier staat dus heel simpel, het fundament van het gebouw is de boodschap van de apostelen en van de profeten. En de belangrijke hoeksteen is Jezus Christus. Ik wil eigenlijk, voordat we überhaupt ergens over praten als het gaat om de kerk, één ding voorop stellen. De kerk is nul zonder Jezus Christus. De kerk stelt niets voor zonder Jezus Christus. Alles wat je doet zonder Jezus Christus, is het organiseren van een clubje van mensen die allemaal een beetje dezelfde ideeën hebben. Maar die essentie nooit de wereld kan veroveren, dan alleen maar zo groot als dat ze de organisatie kunnen krijgen. En ik wil het vandaag hebben over de enige echte, Jezus Christus. Mijn Heer, mijn Redder, degene die zegt in het woord dat hij het hoofd van de gemeente is. Daar gaan we zo meteen naar kijken. Laten we het gelijk doen. Efeze 4 vers 15. Daar staat, Christus is het hoofd van het lichaam. Hij zorgt ervoor dat het lichaam groeit. Hij maakt het ook tot een geheel, tot één geheel. Het lichaam wordt bij elkaar gehouden door spieren en banden en elk lichaamsdeel heeft zijn eigen taak. Op deze manier houdt Christus zijn gemeente bij elkaar en geeft elk mens zijn eigen taak binnen het lichaam. Ik heb vergeten mijn stopwatch aan te zetten, dus die doe ik nu aan, dus heb ik nu nog een kwartier. Heel handig. Maar wat je dus ziet is, hij zegt heel simpel, Christus is het hoofd van deze kerk. En wat wij dus ook in deze kerk allemaal bedenken, plannen, verrichten, hij is het hoofd. En ik zou eigenlijk vandaag heel simpel willen zeggen, jongens, laten we teruggaan naar die simpele kerntaak die Jezus Christus ons heeft gegeven in Matteüs. En die is tegelijkertijd vet moeilijk en heeft allemaal spannende dingen in zich, want ik ben geen evangelist, dus moeilijk. Maar ik ga hem toch proberen makkelijk te maken vandaag. Want wij zijn, zoals allemaal, in dat Jenga-blok een steentje die iets te bieden heeft, wat ondersteuning biedt aan het geheel, zodat het een fundament is, gebouwd op Jezus Christus. Dus jij ook. Ja, jij die net christen bent geworden en denkt, dat heb ik nou te bieden? Heel veel, want God heeft in jou van alles gelegd wat hoort in het lichaam van Christus. Laten we daar eens even naar gaan kijken. Het gebed van Jezus in Johannes 17. Je kunt het allemaal nog een keertje nakijken natuurlijk, maar het komt ook op het scherm. Ik bid u niet alleen voor deze mannen, nou dat zijn de discipelen, maar laten we onszelf daar even bij pakken. Maar ik bid u ook voor de mensen die in mij zullen geloven, door wat deze mannen hun vertellen. Dat zijn dus ook wij. Zo zullen ze allemaal één met elkaar zijn, net zoals u en ik één zijn. Vader, zo zullen zij één zijn met ons. Zo zullen de mensen geloven dat u mij heeft gestuurd. Dezelfde macht en kracht die u aan mij heeft gegeven, heb ik aan hen gegeven. Wacht even, lezen we nog een keer. Dezelfde macht en kracht die u aan mij heeft gegeven, heb ik aan hen gegeven. Zo zullen zij één met elkaar zijn, net zoals u en ik één zijn. Je mist een blokje. Ik mis een blokje. Volgens mij ligt die naast de tafel. Dat is de hoeksteen. Dus de hoeksteen, ja. Zo zullen ze, verworpen door de bouwlieden. Zo zullen zij, sorry, ik ga even terug naar de kerntekst. Dezelfde macht en kracht die u mij gegeven heeft, heb ik aan hen gegeven. Dat zijn wij. Zo zullen zij één met elkaar zijn, net zoals u en ik één zijn. Ik ben één met hen, u bent één met mij. Op diezelfde manier zullen zij één met elkaar zijn, want dan zullen de mensen moeten toegeven dat u mij gestuurd heeft en dat u net zoveel van hen houdt als van mij. Ik weet niet hoe vaak u het woord één heeft gehoord. Maar het belangrijkste is, wat Jezus wil, is dat wat hij ziet, als hij naar de drie eenheid kijkt, waar hij zelf een onderdeel van is, die eenheid die hij daar herkent tussen Vader, Zoon en Heilige Geest, wil hij 100% bij voorkeur terugzien. Nou, bij voorkeur, dat is wat zijn hele intentie is in de kerk.
En daar zijn we allemaal deel van. En ik ga je vertellen wat er in Matteüs staat. In Matteüs 28 vers 18, dat vind ik fascinerend. En Martin Kortsga zei dit een keertje terloops. En bij mij is dat niet terloops, bij mij is het echt als een haakje erin gegaan. Matteüs 28 vers 18, de Heer Jezus is eigenlijk vlak voor hemelvaart. En hij geeft de discipelen een opdracht. En als we het eerlijk mogen zijn, dat was het begin van de kerk waar Petrus bij was. En dat was het begin van het verspreiden van het lichaam van Christus over heel de wereld. Jezus kwam naar hen toe en hij zei, ik heb alle macht in de hemel en op aarde gekregen. Ga nu op pad, maak alle volken tot leerlingen van mij. Doop hen in de naam van de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. Leer hen alles te doen wat ik aan jullie heb geleerd. Ik ben alle dagen met jullie, totdat de wereld om is. Ik heb alle macht in hemel en op aarde. Ik ben bij u tot aan het einde van de wereld. Het enige wat Christus niet kan doen. Ga en maak de volkeren tot mijn discipelen. Weet je waarom? Daarvoor heeft hij relatie bedacht. Daarvoor heeft hij de Heilige Geest bedacht. Zodat wij met elkaar relaties aangaan. Maar hij zegt, hij klemt het wel in tussen, maak je geen zorgen, want ik heb alle macht. En ik ben het hoofd van de kerk, ik ben de hoeksteen. Dus in mij zit alles verborgen wat je nodig hebt, totdat ik terugkom. Om alles te veranderen zoals het moet zijn. En daartussen, ga, maak de volkeren tot mijn discipelen. Onderwijs ze, doop ze en leer ze alles te doen wat ik jullie ook geleerd heb. Het is eigenlijk heel simpel en superkrachtig. Dus als we het lichaam van Christus zijn, dan is de opdracht, ga, maak de volkeren tot mijn discipelen. En wat je veel hoort is, dat is voor zendelingen. Of dat is voor Sijbrand. Want Sijbrand is een echte evangelist, die gaat de straat op en die bekeert mensen. Deze tekst staat voor alle discipelen. Deze tekst staat voor de gemeente van Jezus Christus. Wij, Richard, ik, iedereen die hier is, is heel simpel de vraag neergelegd. Zou jij in mijn naam, zeg maar voor mezelf, Menno, zou jij in mijn naam, met alle macht die ik gegeven heb en gekregen heb, de volken willen bereiken? En zou je ze willen vertellen dat ik goed ben? En zou je ze willen helpen die keuze te maken? En als ze de keuze gemaakt hebben, want bekering is niet wat hier staat. Er staat niet, bekeer alle volken. Er staat hier, maak ze tot discipelen. Dat betekent dat je vanaf het moment dat ze bekeerd zijn, gewoon gaat samen optrekken. Ja, en daar hebben wij als kerk soms wel echt heel moeilijk over gedaan. En het mooie is dat ik in mijn eigen ogen eigenlijk ook open zijn gegaan. Ik heb een ongelooflijk mooi voorrecht gehad om vlak voor corona iemand tot Jezus te mogen leiden. En dat gebeurt mij heel zelden, maar dat was een ongelooflijk mooi moment. Gewoon via de zakenwereld, zakenbespreking, kwam ik een zakelijk iemand tegen. En we hadden een superleuk gesprek, was heel open. En hij komt gewoon kijken op zondag toen ik een keer moest spreken. En God grijpt hem vol bij zijn kladden. En hij zei letterlijk die morgen, dat vertelde hij me. Hij zei letterlijk die morgen dat hij een stem van God hoorde. En die zei, het komt goed. En vanaf dat moment hebben we, een paar dagen later moesten we weer naar een zakelijk evenement. En we zitten in de auto, we hebben het over het leven en we hebben het over alles wat chaotisch is. En op een gegeven moment zeg ik, weet je, volgens mij is het verschil tussen wat jij doet en wat ik denk, wat wij als mensen zouden moeten doen is, jij probeert eerst je rommel op te ruimen en dan Jezus pas aan te nemen. Omdat je vindt dat je pas, als je schoon bent, Jezus kunt aannemen. Ik zeg, het verhaal is volgens mij andersom. Je begint bij Jezus aannemen en daarna gaat hij jou helpen om alle zonden en alle troep op te ruimen. Dus ik zeg, waarom gaan we dat niet gewoon doen, man? Geef je over. Hij zegt, ja, waarom niet? Ik schrok me lam. Ja. Ik dacht echt, oh shit, nou moet ik het gebed klaar hebben. Waar is het gebed? Waar is het kaartje? Wat moet ik doen? En dat was echt heel lachen. In de auto, we stonden op een parkeerplaats. Ik zeg, weet je, we gaan gewoon samen bidden. En ik heb heel snel gebeden, Heilige Geest, help. En we gingen bidden en die gozer heeft zijn hart aan de Heer gegeven. En ik weet dat je kijkt nu, Wouter, en je bent een ongelooflijke mooie held voor mij. Hoe jij je leven daarna gewoon aan God hebt overgegeven in alle stappen. En ik ervaar wat het is om hem te discipelen. En dat klinkt vet awkward als ik dat zeg. Wat een stom woord. Maar in essentie is het wel. Ik loop met hem en het leuke is, we lopen nu hard weer. Ja, ja, coronakilo's gaan er weer af. We lopen hard. Dan spreken we elkaar. Ik drink af en toe een wijntje met hem. En dan hebben we echt goede gesprekken over de dingen van het leven. En ik ervaar wat discipelen in de praktijk betekent. En het is vet relaxed. Het is gewoon leuk.
Dus ik hoef niet hele bijbelstudies te houden. Sterker nog, de Heilige Geest geeft alle bijbelstudies aan hem. Allemaal woorden gaan open en hij leest zijn bijbel en hij is van alles aan het doen. Dus ik word erdoor versterkt, hij wordt erdoor versterkt. En samen hebben we gewoon iets waarvan we zeggen, wauw, dit is echt vet. En supernatuurlijk. Nou, dus het is mogelijk, zelfs bij Menno, al vinden heel veel mensen dat Menno, die zal wel heel veel mensen tot bekering tot de Heer hebben geleid. Nou, nee, niet. Dit was voor mij ook echt weer nieuw. En ik vind het heel tof. Maar waar het mij om gaat is, ik kwam er als zakenman, als ZZP'er op een of ander ZZP-evenement om ZZP-opdrachten op te halen. Ik kwam er niet omdat ik dacht, ik ben heilig en nu ga ik me bekeren, iemand bekeren. Ik was gewoon aan het doen wat God vroeg van me, wat ik moest doen. En hetzelfde geldt voor jou. Doe alsjeblieft morgen wat God jou heeft opgedragen om te doen. En bij de ene is dat gewoon werken. Bij de andere is dat thuis. Bij de andere is dat voor de kinderen. Bij de volgende is het met de buurvrouw op bezoek. Maar doe wat God van je vraagt. En verwacht dat God daarin iets wil doen. Wat ligt in essentie in de opdracht die hij de kerk geeft. Ga, daar begint het. En maak de volken tot mijn discipelen. Maak het jezelf niet zo moeilijk. Ga niet allerlei bijnotaties erbij bedenken wat je allemaal vindt dat het zou moeten zijn. Ga gewoon. Iedereen kan wat, weet je. De ene is apostel, de ander is profeet en de ander is leraar. Vergeet even die vijfvoudige bediening. Jij kunt misschien wel hele lekkere koffie zetten. Jij bent misschien wel diegene die zegt, joh, die tuin van de overbuurman, het ziet er echt niet uit. En ik vind het heerlijk om te doen. Je loopt naar de overbuurman. Overbuurman, vind je het goed als ik heel even je tuin doe? Ja. En op dat moment ga je, bereik je en ben je gewoon jezelf. En eigenlijk, waar wij naar de komende weken nou echt naar verlangen, en het is niet een organisatie waar we het dus over hebben, waar wij naar verlangen is, stel je huis open. Als we dan vanaf 5 juli aan de slag gaan en we hebben live hier aanbidding voor max 100 mensen, dan hebben we nog steeds 800 mensen op papier die hier niet kunnen zijn. Wees dan gewoon simpel en zeg gewoon, weet je, koffie zetten kan ik, internet heb ik, let's go. Ik nodig gewoon een paar mensen uit. Dat mogen wel mensen zijn waarvan je zegt, die zijn nieuw. Dat mogen mensen zijn waarvan je zegt, die ken ik al heel lang. Maar zoek elkaar op, want de gemeente is een geheel wat bij elkaar hoort. En we mochten een tijd lang niet bij elkaar komen, maar nu mogen we het wel. Nou, gelijk wij één lichaam, vele leden hebben en de leden niet als dezelfde werks... En de leden niet alle... Wacht even, dit moet ik even goed lezen. Want gelijk wij in één lichaam vele leden hebben en de leden niet alle dezelfde werkzaamheden hebben, zo zijn wij, hoewel velen één lichaam in Christus, maar ieder afzonderlijk leden ten opzichte van elkander. Wat een moeilijke vertaling is dit, NBG. Wat je eigenlijk probeert te zeggen is, wij hebben één lichaam. Ik kan het niet doen, maar één lichaam. Maar er zit een oog in, er zit een oor in, dat hebben we bij de Kerk voor Kinderen net gezien. Er zitten allemaal onderdelen in. En straks gaat die oog zeggen, jongens, vanaf nu ga ik het bepalen. Het zou heel raar zijn, want dan zegt de hand, nou, dat is goed. En wat je dus krijgt, en dat zie je ook best wel vaak in kerken gebeuren, is als één ledemaat opeens heel hard begint te schreeuwen, ik weet het, ik moet het doen, dan gaat de rest zitten, oké. Maar het is de bedoeling dat we samenwerken. En dat het hele lichaam tot uiting komt om handen te gebruiken, om bijvoorbeeld die tuin schoon te maken, om ogen te gebruiken, om bijvoorbeeld pijn en wanhoop bij mensen te zien, om je oren te gebruiken, om te horen hoe je er voor een ander kan zijn, zijn verhaal, zijn getuigenis, hoe je je voeten kunt zijn door naar iemand toe te gaan en letterlijk te gaan. We zijn dus één lichaam, verschillende taken. Maar alsjeblieft, ga je taak serieus nemen. En je taak is niet, nu moet je. Nee, je taak is, wat kan je? Wat wil je? Wat heeft God allang in je gelegd, wat je leuk vindt om te doen? Ga dat alsjeblieft doen. Ik had het er pas over, volgens mij, nee, ik ga niet zijn naam noemen, want als ik het verkeerd heb is het fout, maar ik weet van een prediker in Nederland, die jarenlang ongelooflijk vet onderwijs heeft gedaan. En wat deed hij? Hij koos ervoor om tuinman te zijn. Hij zei, want dat is de enige manier waarmee ik met mensen spreek en met God kan spreken. En hij koos er heel bewust voor, omdat hij tuinieren leuk vond om te schoffelen en te doen. En op die manier met mensen in aanraking te komen en met God te kunnen praten. En hij maakte daar een bewuste keuze van. Dat vind ik heel tof. En tuinieren is heel aards. Maar ook heel hemels. Laatste vers, wat ik wel aan jullie wil voorlezen. Hoe ver ben ik? Even met het stopbordje erbij pakken. Hè? Oeh. Romeinen 12. En ik denk dat Romeinen 12 wel een beetje geschreven is voor deze tijd. Wees in broederliefde elkander genegen. In eerbetoon elkander ten voorbeeld. Wauw. Plat gezegd, wees lief voor elkaar en toon eer aan de ander. Wat een
vertaling, ik had hem makkelijk. In ijver onverdroten. Richard, ik kijk even naar links. Jij hebt meer met dat soort woorden. Onverdroten. Nou ja. In ijver onverdroten, vurig van geest. Dat snap ik wel. Vurig van geest. Laat me heel even teruggaan. Als we moeite hebben met het lichaam van Christus. Als ik moeite heb met bijvoorbeeld bepaalde dogma's die er liggen. Dan moeten we niet die dogma's ter discussie stellen. Maar dan moeten we terug naar de hoeksteen. Dan moeten we terug naar de bron. En ik ga een hele heftige uitspraak doen. Als je dus moeite hebt met de kerk van Jezus Christus, heb je misschien wel te weinig doorgebracht met de bron, Jezus Christus zelf. Want wij zijn geen volmaakte club mensen. We maken hele domme keuzes. En we hebben hele andere meningen. Maar meningen en gelijk hebben is niet wat ons drijft. Liefhebben en samen zijn is wat ons drijft. Dus ik wil ook gewoon tegen je zeggen, ook als het gaat om waar we nu staan. Ik heb jaren geleden echt moeten leren, Menno, van God, rechtstreeks van God, dat God zei, Menno, ik wil niet dat je leert gelijk hebben. Ik wil dat je leert lief hebben. En ik ga je vertellen, ik moet steeds vaker leren om mijn gelijk hebben los te laten. Ook al heb ik gelijk. Nee, maar daar gaat het namelijk niet om. Maar dat God zegt, ook al heb je gelijk. Maar met je gelijk ben je niet heel open. Ben je niet heel toenaderbaar. Ben je niet heel liefdevol. Dus ook al heb je gelijk, ik wil dat je kiest om leert lief te hebben. En ik zou gewoon tegen ons als gemeente willen zeggen, laten we lief hebben. Wees blijde in de hoop, geduldig in de verdrukking, volhardend in het gebed, bijdragen in de noden der heiligen. Dit zijn allemaal zaken die je niet in je eentje kan als je corona opgesloten zit boven je kamertje. Dit kun je alleen maar doen als je weer vanaf 1 juli langzaam bij elkaar komt. En gewoon tegen de familie met wie je bent op zondagmorgen, vlak voordat de dienst begint, hoe is het nou met je? Gaat goed? Hoe hebben jullie het overleefd? En gewoon verbinding weer met elkaar te maken. Want dat is discipelschap. Het hoeft niet altijd met de wereld, maar gewoon ook met elkaar. Maar dat je vurig wordt van geest. Dat Jezus weer degene is die voor ogen staat. En dat je daarmee weer focus krijgt op de dingen die boven zijn. En dan zegt hij, legt u toe op de gastvrijheid. Ja, vet. Dit is volgens mij waarom ik deze de titel heb genoemd. Of waarom ik denk dat dat moet zijn. Open harten, open huizen. Als we ons hart openstellen, dan leggen we ons toe op gastvrijheid. En dan gaan we nadenken, hoe gaan we dat doen? Sta ik nog wat sterker vertellen, nu ben ik even stout. Vandaag doe ik een oproep, dinsdag doe ik een andere. Vandaag doe ik de oproep. Ik heb liever dat je nadenkt wat jij kan doen in jouw huis op de zondagmorgen. Dan wat jij kan doen hier in de kerk. Wij hebben liever als gemeente, ja je kijkt nu heel bezorgd, maar dat komt goed. Wij hebben liever als gemeente. Dat de huizen een plaats van Gods aanwezigheid worden, dan dat we nog langer investeren in één plek, op één moment. Want ik geloof, als jouw huis een plaats wordt waar mensen de weg naartoe weten, en ze hun harten aan Jezus kunnen gaan geven, dat dat het absolute model is van Jezus Christus. Dat door de stad het lichaam zich verspreidt. De kracht, hè? Ik heb alle macht in hemel en op aarde. Dat die door die mensen ook daadwerkelijk wordt doorgevoerd, totdat Jezus terugkomt. Natuurlijk hebben we hulp nodig. En dinsdag ga ik weer zeggen tegen jullie, jullie moeten je wel opgeven als vrijwilliger. Maar voor nu, wat kun jij thuis? Hoe zou je thuis je huis kunnen openzetten voor mensen, voor vrienden, voor familie, voor de straat, voor één of twee anderen? Legt u dan toe op de gastvrijheid. Ik ben bijna klaar. Zegen wie u vervolgen. Zegen. Vervloek niet. Wees blijde met de blijde. Weent met de wenende. Wees onderling eensgezind. Niet zinnend op hoge dingen, oftewel gelijk hebben of dogma's. Maar voegt u in het eenvoudige. Wees niet eigenwijs. Vergeld niemand kwaad met kwaad. Heb het goede met alle mensen voor. Houd zo mogelijk, voor zover het van u afhangt, vrede met alle mensen. Wreekt u zelf niet, geliefde. Laat plaats voor de toren. Want er staat geschreven, mij, de Vader, Jezus, komt de wraak toe. Ik zal het vergelden. Zal het vergelden, spreekt de Heer, maar indien uw vijand honger heeft, geef hem te eten. Indien hij dorst heeft, geef hem te drinken. Want zo zult gij vurige kolen op zijn hoofd hopen. Dit is het laatste woord wat ik erover wil zeggen. Denk erover na hoe jij de opdracht, de simpele Jenga-opdracht. Nou, we laten hem maar even in het doosje. Hoe wij een simpel fundament van steentjes kunnen zijn. Ga eens na welk steentje jij bent en wat jij wel kunt doen. Niet wat je niet kunt doen. En ga dan eens na hoe dat effect kan hebben op de mensen om je heen. Want dit is namelijk de belofte die erin zit. Laat je namelijk niet overwinnen. Dat zijn de laatste woorden van Romeinen 12. Laat je namelijk niet overwinnen door het kwade. Maar overwin het kwade door het goede.
En dat is denk ik waar we als kerk mee bezig moeten zijn. Laten we ons niet laten overwinnen door wat we met onze ogen waarnemen en vertellen wat we daar allemaal van vinden. Maar laat onze liefde een werkwoord worden waarmee we ons uitreiken naar de mensen om ons heen. Waarmee we de opdracht van Jezus echt handen en voeten geven. Dus ik zou willen zeggen, minder praten, meer doen. En wat kan jij? En volgens mij is dat waar we mee willen afsluiten. Laat je dus niet overwinnen door het kwade, maar overwin het kwade door het goede. En ik ga hem omdraaien. Niet open huizen, open harten. Het is eerst jouw hart. Richten op de hoeksteen Jezus Christus. En dan je huis. Wat zou ik kunnen doen? In het plekje wat God mij gegeven heeft. Met de taak die mij gegeven heeft. En zo wil ik eigenlijk afronden. De simpele opdracht van Jezus. Op een simpele, fundamentele manier weergegeven. En als je op deze Jenga-stapel iets zou neerzetten, hij valt niet om. Supersterk, omdat alle leden op de plek waar ze staan, doen wat ze moeten doen. En dat is mijn gebed voor wat wij komende weken gewoon mogen doorleven en mogen laten ontstaan. Dus ik zegen je ermee en ik wil ook moed over je uitbidden, dat je de stappen durft te zetten die je misschien van binnen nu al voelt. Ik moet die uitnodigen. Ik moet dat doen. Doe het. In de naam van Jezus, doe het. Hij zal zijn zegen eraan verbinden. Dat geloof ik 100%. Dus wees gezegend in Jezus' naam. En lieve Heilige Geest. Ja, Heilige Geest, ik wil gewoon bidden. Wilt u gewoon nu op dit moment komen over alle mensen. Die van binnen een stirring, een beweging voelen. Dat ze zullen doen wat ze op dit moment waarnemen. Maar dat ze bovenal zullen kijken naar degene die het hem geeft. Jezus Christus, de hoeksteen. Dat we de kerk en Jezus nooit ook maar een millimeter uit elkaar trekken. Maar dat het altijd is op het volbrachte werk van Jezus Christus. Namelijk, ik heb alle macht in hemel en op aarde. En zal bij jullie zijn tot het einde van de wereld. Heer, help ons de opdracht ertussen op uw manier invulling te geven. Zodat de bruid zal staan in glorie en in heerlijkheid. Amen.